naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Awee, die is Brico op Lyrica. Ik is Geista Black, die greatest reactor of all time. Greatest reactor of all time, man. Zie nie man. En als zij zeggen Geista Black, je zit de greatest reactor of all time. Dankzij Geista Black, waar je ik kan nog steeds, bro. Deze reaction nou maar hoeveel nou? Yo, ik ga gewoon kijken. Ik wil net kijken hoeveel reactions ik gedoen heb. Wacht. Sorry, de VG man. We gaan react op de VG en op... ik denk from Don from the CPT, ne? Ik wil gewoon net kijken. Hoeveel reactions heb ik gedaan? Waar kan dat nou zien, mee, bro? Ik ga de intro korter houden, ne? Ik wil net zien hoeveel reactions heb ik gedaan aan die... Ik is nou... Is het 20? Is het nou... Is het 20? Is het 2020 beginnen, einde van het jaar 2020, nee? Ja, Brico op Lyrica. Is het 2020 beginnen, ne? December maand, de 4e. Toen drop je eerste reaction. Right? Nou, kom eens kijken hoeveel. Wat zie je? Hoeveel video's te zien? Ga naar die description toe. Hoeveel video's? 688 reactions. 688 reactions. Die gaan 689 reactions wees. Zoals zij voel Geista Black. Je ziet de greatest reactor of all time. Dan zie ik eens nou nog worried. Huh? She, zullen ze zeggen. Nee, bro. Ik is Geista Black. Ik groot. Zie nie man. No? Welkom bij Brico op Lyrica. De eerste keer dat ze reeds was. Welkom terug. Thank you very much for all of you that have subscribed. Please feel free to subscribe. Onze pad naar 8500 toe. Voor 2026. Baie dankie voor alle subscribers. Los mij een like. Los mij een comment. Nee. Fam, jullie kunnen zien die Radio Eerste Rivier. Elke zaterdag is ik op Radio Eerste Rivier. Radio Eerste Rivier is de grootste online radiostatie in die landen. Grootste online radiostatie in die landen. Stuur muziek naar Radio Eerste Rivier toe, ne? Ik ga kijken aan een video om te zien, ne? Maar wat ik ga zeggen. Elke zaterdag heb ik een show. 1 o'clock. 11 o'clock tot 1 o'clock. 11 o'clock tot 1 o'clock heb ik een show. Ne? Op Radio Eerste Rivier. TikTok, Facebook. Die app van de Radio Eerste Rivier die moet je downloaden. En dan zou ook uw website, ne? Vandaag react dus op Mr. De VG. De VG. En zijn zuster in mijn eigen. Hulle. They busy. De oudje. Hier weer met Giga, ne? Oké, Giga is een van die most underrated, but een van die... Giga is een genius als het komt bij musicvideo's. In music. Giga. Nee, ik geef het waar je dook. Nou, smekke die. Dan featuring Don from the CPT. Volle films, dan moet je weten is Giga, ne? Nou, weide. Alipad van die woester. Nou, kijk hier. Een woester, man. Een man wat steeds van CPT. En een man wat van oud, hij is oudsworring, nice na. Hij is iemand zijn plekken. Hij is stukkend. Hij is net Giga, man. Hij, wat die camera uitpen, ne? Of uitzoomt, zoals ons al zei. Hij is Giga, hij. Lekker ties. Oké, man, het game Hey, what's up? Kan ik wel vastkijken? Laat ik eens wat nou wel fake is. Laat ik eens wat nou die snakes is. Ik moet losskuiven in de kroon kijken. Zolang ik het weet, ik lukt lekkertjes. Een lekkie is van everything. Als ik untrap, zoek ik everything. Wat zei ik? Everything. Ik doe het lekkertjes. En ik zoek everything. Ik doe het. Weet je wat? Ik ga nog niet... De visie is kwaai, bro. Ik word niet wat ze influence Giga gehad het bij die track. Ik speculate maar dit, hè. Lekkertjes. En ik zoek everything. Ik zeg ik doe het lekkertjes. En ik kom voor everything. Ik doe het lekkertjes. Kijk wat doen die hond, Giga. Kijk wat doen die hond. Aan die kant is de visie. En aan die kant is de visie. Ik kan niet zien of die andere bro gaat. Is wat is die andere bro? Is ik schat zo. Nou, daar is ik ook Don. Nee, Giga, man.
Daai Giga. Aangename kennis, ek is vies. Storyteller staat hy op my CV. As het kom by basis, ek 'n flipping genie. Julle is commentators, julle ken nie die nie. No. Julle commentators ken nie die nie. Dis 'n genie. Né? Ek bedoel actually genius, né? Was so gesond, ek doen dit aan my slaap. En as ek wakker raak, dan wil ek fire maak. Fire, nou op jou lijn. Nou ek kan die smoke bring, sit in katije brand. Hoef je nog Okay, ons vang voor mij je go-to label. Ik het X6, ik zal bij different tables hang met kabas. Kaista, blaas, nou hoe kan ze nou nog twijfel. Kan mij draaien, voort ik mee aan je. Wacht. Kabas, ik wil nog net zien wat pop aan. Nog twijfel, kan mij draaien, voort ik mee aan. So, die man was op een klompje platforms. Die man had al geperform. Ik heb daar een klompje reactions gedaan. Hij praat van die. Now your face is niks and beast mode. Once ik een beat gereed, ik een different type. Mijn broer is no replacement. For die truth, teken dat zo weggecijperd. Van de sweet, the east. Wow. Ik heb er voren toe gegaan. Nou? Ik moet gewoon gaan zoeken waar hij man, hij goed te zien. Ik heb het over skip, sorry man. Fire, nou op jou lijn. Nou ik kan die smoke bring, zit in katije brand. Hoef je nog voor mij je go-to label. Ik het Oh, ik hoef niet meer zeker als een goatee, maar ik was al klaar op groot platforms, dus het basically say. X6, ik zal bij different tables hang met kabas. Oké, Kabas. Wat is hij? Is het nou Kaista is? Is het nou mijn hoed? Kaista. Plaats nou. Oké, plaats nou met die brillen. Oké. Kan ze nou nog twijfel, kan mij draaien, voort ik blij aan your face en niks en beast mode. Once ik een beat gereed, ik een different type. Mijn broer is no replacement. For die truth, teken dat zo weggecijperd. Van de sweet, the easy. Alle allemaal is face van Fiji. Dus ik kom met die intro's niet die. Al heb ik jou nog nooit gemiet. I don't need the intro, even if I never met you. Davidi! Dus ik kom met die intro's niet die. Al heb ik jou nog nooit gemiet. Jullie kan niet aan mij competen. Zo moet je aan mij competen. Je zal hebben er nog nooit compleet. Hoe dat is al in mij. Wacht. Ik heb een stukje gebuzzer. Ik like die bij kijkers. Daar is, mijn broer, ik zweer, daar is Giga. Zo moet je aan mij competen. Je zal hebben er nog nooit compleet. Hoe dat is al in mij. Hoe kan ik wel vastkijken? Leitetjies wat nou wel fake is. Leitetjies wat nou die snakes is. Ik moet losskuif in de kroon kyk. Zolang ik net weet, ik lukt lekkertjes. Een lekkie is van everything. Als ik untrap, zoek ik everything. Waar is hij? Everything. Hoe kan ik wel vastkijken? Leitetjies wat nou wel fake is. Leitetjies wat nou die snakes is. Ik moet losskuif in de kroon kyk. Zolang ik net weet, ik lukt lekkertjes. Een lekkie is van everything. Als ik untrap, zoek ik everything. Waar is hij? Everything. Ik doe het. Lekkertjes en ik zoek everything. Ik doe het, lekkertjes en ik zoek everything. Ik zeg ik doe het, lekkertjes en ik kom voor everything. Ik doe het, lekkers. Die was net fun. Dus af wat hulle gedoen het, was net fun. En kijk wat doen Giga. Eén location met die tricks wat hy doen, ne? Black and white. Easy video, bro. Niks van locations, no planning is easy. Die kan met 'n cellfoon gedoen word. So asseblief, julle manne, want julle het nie verskonings van music video's hier, bro. As jy so 'n ding het, dan is jy 'n music video. Sien nie man. Ja, wat het ek nou weer aangelos? Kom maak dit gou hier so net. Ek het dan gemute man. Ai. Anyway, that was the reaction of the VG, no? Featuring Don from the CPT, no? Shot by Giga New Vader. Stay black.